Het keertsen verkeert in een crisis. Er komt heel iets minder publiek omdat het spultje terug de bal en de wand te statisch geworden is. Dat schreeuwt PC-voorzitter Johannes Westra in een brandbrief voor een keertsboen het KNKB. Als de verenigings en de KNKB nou geen actie ondernemen en dit veroorje, is de toekomst van de sport in gevaar, zo zei Westra. Bij de oude slachterij van Brada en de Sneke Trekwai in Ljouwert had juist rond de eind van de middag brand west. De brandwacht skaalde op naar een middelbrand, maar het voelde uiteindelijk ta. Het viel weer gauw onder controle. Bij de brand kwam asbest vrij. Na onderzoek die blikken dat de asbest net verspreid is. De politie had nog geen tips gekregen hoe de shitpartij van heel september op de kei in Ljouwert. Justien had hij een opsporing verzocht om te doen de zaak. Te zien is dat de schutter linkshandig is. Een soort mensen wie een tjoegen van de shitpartij dat 5 keer bij sketten waard. Wie moeten de verwachting op het aanbelang is met hulp van techniekstudenten van de NHL geschikt maken om stroom op te wekken. De Graan Moene is in 2002 uitgebreid met een mosterdmielerij. De Moene zal de energie leveren aan het net, maar ik fietsers kunnen aanst in de Moene haar accu's opladen. Joen en vannacht is het bewolken met ruin en stoorruin. Het wordt zo'n 10 graden. Morgen ik bewolken en wie het waar, het wordt dan 15 graden. De zuidwestenwind is dan zwak en matig.